De profielfoto van Klaas is een vaststelling met kwarte verhaal die gaat over verlang. En dat komt steeds weer weerom in de verschillende scènes in het stuk. Ik vind hem lief, ik vind hem krap en soms kan ik hem wel eens achter mijn hand plakken. Ja, maar ik krijg van die vreemde bobbels. Nou, dat meet Mariska niet hoor, dat ze maar achter het behang plakt hoor. Nee toch? Nee, ik hou veel te veel van Mariska. Ik vond het ontroerend en heel mooi, mooie beelden. Ik zou wel boeken als in de kerken. En wat ik vooral heel tof vond is dat het echt ontnijtinken met de zesde op bepaalde dingen. Kom maar, mijn woordje. Let maar eens zien hoe goed het dat is. Kom maar dichterbij. Ik waard je die niet zelf kom. Ik sla mijn jerms om die hinnen. Dus is het vleien in je diepste krijgt, koprolje naar de boeien en we vooral ziek helje en op een nijlicht van mijn bal van krullen. We zorgen een stuk toneelspel, we zorgen een stuk dans, maar we krijgen audiofragmenten te jaren en alles had eigenlijk te krijgen met de meesten van het team en de verhalen die uit Wommelswaai komen. Ik vond het een geweldig stuk. Een geweldig stuk. Ja, dit is Wommels en Tibertien op zijn allerbest natuurlijk. Hè? Spannend en heel erg indrukwekkend, ja. Doe ze in het proces ze opleven, doe ze groeien, ze beginnen te leven, ze worden enthousiast. Het is machtig mooi om te zien hoe ze een lach op het gezicht krijgen en het zelfvertrouwen wat ze krijgen omdat ze mij doen.